Grote toestroom van patiënten met luchtwegklachten. Het is donderdag 19 maart. Dit is Zeeland Nu. Huisartsen gaan opschalen. Van alle kanten krijgen ziekenhuizen cadeaus. En zand verplaatsen om huisjes neer te zetten. Dag dames en heren. Vandaag kwamen er 4 coronabesmettingen bij in Zeeland. 4 bevestigde besmettingen tenminste. Het totale aantal ligt natuurlijk hoger omdat niet iedereen wordt getest. En een andere correctie op de cijfers. Er zijn ook mensen die inmiddels weer genezen zijn, maar daarvan worden geen cijfers bijgehouden. En het totale aantal bevestigde coronabesmettingen in Zeeland ligt nu op 37. Er komen dus elke dag 1 tot maximaal 6 coronabesmettingen bij in onze provincie. Er is wel een grote toestroom van patiënten, merken de huisartsen. Boven de Westerschelde gaan de huisartsen daarom opschalen. Er komen 3 plaatsen waar patiënten met ernstige longklachten naartoe moeten. We bereiden ons eigenlijk voor op het ergste. En het ergste betekent echt dat er bijna geen dokters meer zijn, weinig hulp en heel veel patiënten. Ja, en in Goes is verslaggever Ilja Tuning. Ilja, huisartsen gaan patiënten nu scheiden omdat de stroom patiënten nu al groot is. Ja, absoluut. De huisartsen hebben het nu al enorm druk. En de verwachting is dat er veel meer patiënten aan gaan komen. En dus creëren ze nu aparte plaatsen waar ze ernstige coronapatiënten kunnen gaan zien en behandelen. Zoals hier bij de huisartsenpost in Goes. En dat betekent minder coronapatiënten in de gewone dokterspraktijken. Minder besmettingsgevaar daar. En dat betekent ook een besparing op de schaarse beschermingsmaterialen. Zoals pakken en brillen en mondkapjes. Overdag gaan huisartsen patiënten met ernstige luchtwegklachten zien in de huisartsenpost in Vlissingen, in Goes en in Scharendijken. In de avonden, nachten en weekenden moeten patiënten met ernstige luchtwegklachten naar Goes komen. Andere spoedgevallen kunnen dan terecht in de huisartsenposten in Vlissingen en Zierikzee. Als je een afspraak hebt gekregen, krijg je natuurlijk een tijd. Dan ga je naar die plaats toe en daar blijf je in je auto zitten of hoe je gekomen bent. Je blijft buiten staan, wachten totdat je een bericht krijgt dat je naar binnen mag. Zo proberen we de patiënten te scheiden en dat ze niet elkaar kunnen besmetten eventueel. Hoe bezorgd bent u? Nou, eigenlijk zijn we met z'n allen wel heel erg bezorgd. We weten gewoon niet goed wat we kunnen verwachten en wat er op ons afkomt. We zien natuurlijk wel alle berichten uit Spanje en Italië en dat is precies wat we hier eigenlijk willen voorkomen. Ja, op deze efficiënte manier van die aparte plaatsen proberen de huisartsenzorgen door te blijven draaien als er straks nog drukker wordt. En ook als er straks zelf een aantal huisartsen gaan uitvallen omdat ze zelf ziek worden. Ja, voor de huisartsen is het al geen stilte voor de storm meer. Ze zijn nu al enorm druk en ze zetten zich nu schrap voor de orkaan die eraan zit te komen. Ja, en wanneer gaan die maatregelen dan precies van kracht? Die maatregelen gaan in vrijdagavond vanaf 6 uur. Maar patiënten moeten wel eerst zelf hun huisarts bellen of de huisartsenpost. Je kan hier niet zomaar aankomen zetten. Ilja, dankjewel. Zeeuwen zijn niet meer welkom in Knokke-Heist. Althans, dat zegt de burgemeester van Knokke, Leopold Lippens. Hij vindt de Nederlandse aanpak van de coronacrisis te slap en noemt die zelfs ronduit belachelijk. Hij wil ook Nederlanders weren uit het ziekenhuis AZ Zeno. Maar de directie van het ziekenhuis spreekt dat uitdrukkelijk tegen. Het is onaanvaardbaar wat de Nederlanders doen, dat de regering in uw land onbekwaam is en belachelijk is en een bende onnozelaar zijn. Laat ons realistisch zijn. Als ze niet beseffen dat de coronavirus een virus is die een wereldvirus is, dan zijn ze, zoals in Engeland, absurd. De burgemeester van Knokke, de 78-jarige graaf Leopold Lippens, ging in het ochtendprogramma Zeeland wordt wakker tekeer over de Nederlandse aanpak van het coronavirus. Ongepast, vindt de voorzitter van de veiligheidsregio Zeeland, Jan Lonink. Ja, ik was er verbijsterd door, omdat wij een goed contact hebben met alle andere burgemeesters in de grensstreek. Samen de schouders onder de crisis die de hele wereld treft. Maar ik vond het eigenlijk ongepast en ook onverantwoordelijk. Lippens wil Nederlanders weren uit het ziekenhuis AZ Zeno in Knokke.
Dat ziekenhuis ging 2 jaar geleden open en is zeker voor inwoners uit Sluis erg dichtbij. Ik ga alleszins zorgen dat indien mensen komen over de grens om zich te doen verzorgen bij ons in de kliniek, dat ze maar naar andere ziekenhuizen gaan. Ze moeten niet bij ons komen. Waarom? Mevrouw Vermu, de burgemeester van Sluis, heeft onmiddellijk contact gezocht met het ziekenhuis van Knokke. En de directeur daarvan zegt, we hebben een goede relatie met Nederlandse patiënten en die zijn voor ons welkom. Nederland en België denken dus verschillend over de aanpak van corona. Dat is ook te merken in het grensdorp Koewacht. Niet alleen de regels verschillen in het tweelingdorp, maar ook de meningen op straat. Dit is Belgisch Koewacht en dit is het Nederlandse gedeelte. De grens loopt hier dwars door het dorp. Tot gisteren trokken Vlamingen nog volop de grens over om boodschappen te doen. Maar door de nieuwe afgekondigde regels aan Belgische kant is het een stuk rustiger. Hier in het Nederlandse gedeelte van Koewacht mogen we onszelf nog eigenlijk vrij bewegen. Als we maar die afstand houden van 1,5 meter. Maar doe ik een stap de grens over in Belgisch Koewacht, dan zijn de regels totaal anders. Hier moeten mensen binnen blijven. Alleen voor essentiële dingen, zoals boodschappen bijvoorbeeld, mogen we naar buiten. In dit kleine gebied lopen niet alleen de regels uiteen. Ook de meningen splijten het dorp in tweeën. Want waar Nederland kiest voor groepsimmuniteit, gaat België voor het terugdringen van besmettingen. Elk zal zijn gelijk willen halen en de toekomst zal het uitwijzen welke de meest adequate manier is om het aan te pakken. Mijn mening is dat zoals Nederland het aanpakt eigenlijk een betere manier is, mijn mening. De eigenaar merkt de verschillen in zijn supermarkt. Want waar Belgisch en Nederlands Koewacht anders één dorp is, zijn er sinds corona grote verschillen. Vroeger was het één geheel en nu merk ik echt wel dat het echt verdeeld is. Dus, ja. De grens is open. Maar inwoners van Koewacht zijn bang dat door snelle verspreiding van het virus dit in de toekomst wel eens zou kunnen veranderen. Duizenden appels, mandarijnen en sinaasappels zijn vandaag cadeau gedaan aan de Zeeuwse ziekenhuizen. In Goes kwamen de kratten fruit van 2 groenteboeren die op de markt staan. En Zorgzaam in Terneuzen werd getrakteerd door een boerderijwinkel uit Hoek. Bij boerderijwinkel Tollenaar bestelden ze extra fruit om aan patiënten en personeel in ziekenhuis Zorgzaam te geven. Want die kunnen wel een gezonde opsteker gebruiken. Rond de 1500 citrusfruit, mandarijnen en sinaasappels en dan 350 appels ongeveer voor de patiënten. Heel veel vitamine dus per bus op weg van Hoek naar Terneuzen. Voor het goede doel, de patiënten, maar ook het verplegend personeel. Kijk, echt vriendelijk bedankt. Jullie veel succes ermee om het uit te gaan delen. Voor jullie mooi gebaar. Hopelijk mag het wel bijdragen voor jullie. Graag gedaan. Ja, dankjewel. Dag hoor. Ja, en ook vandaag weer veel afmeldingen. De marathon Zeeuws-Vlaanderen, half april, gaat niet door. Net als de wielerwedstrijden, omloop van Borselen en de Scheldeprijs. Ja, en het mag dan stil zijn op straat omdat niks doorgaat. Veel mensen thuis blijven. Op sommige plekken is het juist drukker dan normaal, Martijn. Ja, want we zagen natuurlijk de hamsteraars in de supermarkten de afgelopen dagen. Nou, die zijn deels naar de speelgoedwinkel overgelopen. Doordat iedereen thuis zit is er een ware run opstaan op Lego, spelletjes, legpuzzels. Maar ook op andere dingen ontdekten we. Ik heb gelijk wat oefenschriftjes meegenomen om toch te leren schrijven en te leren rekenen. En natuurlijk ook een klein cadeautje. Want ja, als je ze binnen moet houden, dan moet je ze toch een beetje bezighouden. Ja, je ziet hier ook van die spatschermen om de cashiers te beschermen, zoals dat ook in de supermarkten al is. Er ontstaan ook heel veel mooie initiatieven in de provincie. Zo is er in Huls bijvoorbeeld de nooddienst boodschappen ontstaan. In meerdere plekken gebeurt dat. Dan gaan vrijwilligers voor jou op pad, voor mensen die dus niet naar de supermarkt kunnen of willen. Die doen dan boodschappen voor je en brengen het aan de deur. Ja, en dan is er ook nog een oproep aan supermarkten om een soort speciaal bejaardenuurtje te houden. Ja, je kan natuurlijk voorstellen dat die mensen nu niet in al die drukte naar de supermarkt willen. Ook besmettingsgevaar, ze zijn natuurlijk wel een risicogroep. De Ouderenbond, de ANBO, zetten wel een kanttekening bij. Want die vragen zich af, waar leg je nou eigenlijk de grens? Leg je die bij 70? Want sommige mensen zijn 70 en voelen zich al een oudere. Maar er zijn ook 85-jarigen, die willen absoluut niet tot die doelgroep behoren. Dus de ANBO zegt dan ook, ja, leuk die uurtjes als je ze invoert, maar hou er ook rekening mee dat die mensen ook welkom blijven in de andere uren dat je open bent. Ja, dat je niet een bejaardenverbod krijgt in de andere uren inderdaad. Heb je nog andere opbeurende initiatieven? Zeker. We hebben net natuurlijk het fruit gezien wat naar de Zeeuwse ziekenhuizen wordt gebracht. Noord Seaport heeft een oproep gedaan aan alle havenbedrijven. Doneer mondkapjes die jullie over hebben, die ze natuurlijk aan de medewerkers geven uit veiligheid. En geef ze aan de Zeeuwse zorg. Yara heeft daar gehoor aan gegeven, 750 mondkapjes. Maar je hebt natuurlijk altijd baas boven baas. Douw heeft er 1500 gedoneerd.
En dan is er ook nog genoeg aanbod om te gaan sporten, begrijp ik. Thuis sporten dan wel? Ja, want jij dacht natuurlijk een mooi excuus te hebben nu al die sportscholen dicht zijn om niet meer te hoeven sporten. Heel veel sportscholen volgen het voorbeeld van het onderwijs door thuis sporten aan te bieden. Dus ik zou zeggen, doe even mee. Goeiedag vanuit de sportschool. Onze volgende workout dat is de Tabata workout. Die kennen jullie wel als de vakantieworkout. Voor de voorkant van je bovenbeen. Je mag je aandacht naar achter. En lekker rustgevend ook. Ja, yoga. Tot slot heb je nog iets schattigs. Ja, want voor mensen die sporten niet zien zitten, zoals ik. Er zijn ook een opa en oma die maken elke dag een rebus voor de kinderen in de buurt. En vandaag had iets te maken met brandnetels. Wij maken zelf brandnetels. Lekker hoor. Het is zo goed, het is zo goed, goed. Antwoord is goed. Ja, dankjewel Martijn. Op onze app en website vind je een live blog met alle nieuwtjes over corona. En daar zitten dus ook positieve, leuke nieuwtjes bij. Op Walcherse stranden wordt hard gewerkt om de schade te herstellen die de stormen van de afgelopen maanden hebben aangericht. Hele stukken strand werden weggeslagen. En er worden nu zandplateaus aangelegd, zodat volgende maand toch alle strandhuisjes kunnen worden opgebouwd. Wat we hier doen is niet extra zand op het strand creëren, maar wij halen het zand weg tussen het middenstrand en de eplijn. En wij duwen dat middels de bulldozer tot halverwege, waarna een shovel dat eigenlijk verder naar de duinrand brengt om daar een strandplateau te creëren waarop de slaaphuisjes kunnen staan in dit geval. De zandverplaatsing is een noodoplossing. Er is nog steeds een zandsuppletie nodig, een ophoging van het strand, omdat de doorgangen voor voertuigen en dus ook voor hulpdiensten nog steeds niet toegankelijk zijn. Een verzoek voor zandsuppletie ligt nog steeds in Den Haag. Brand in een vrachtwagen vanmorgen vroeg op de N59 bij Bruinisse. De chauffeur wist op tijd uit zijn wagen te komen. Hij heeft wel wat rook ingeademd. De vrachtwagen was niet meer te redden en brandde helemaal uit. Ja, er was mist en ook veel bewolking vandaag. Al waren er in Zeeuws-Vlaanderen ook wat opklaringen. Het werd 11 tot 13 graden. Vanavond, vannacht en morgenochtend kans op regen. Morgenmiddag knapt het wat op. En het weekend wordt zonnig, maar wel schraal en koud. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu, die weer bomvol coronanieuws zat. Via al onze kanalen, ook via social media, proberen we u zoveel mogelijk op de hoogte te houden van hoe het Zeeland vergaat tijdens deze coronacrisis. Voor nu wens ik u een hele fijne avond.